Victor Volks weet. Dat is wel het belangrijkste nummer wat ooit in gelijk geschreven is. En ik durf aan dat iedereen nog wel een beetje steun heeft om daar aan mee te doen. Ik hoor het geen. Ja. Hey jongens, ze zitten nog wakker op de single. Es gibt nur sehr wichtig faszinierend, om nog in de moeite geld.